Wels is onze gast oorschoot en dat is Elke Veldman. Want op tongersdag 30 januari wordt Elke de hintersnij week tongersdag wordt Elke Veldman en hij werd het in Zeist presenteren als een nieuwe streekdichter van Noord-Friesland. Nou, dat zal gebeuren bij de eerlijkse receptie van het gedicht, zo dat heet, in het Stadshuis in Dokkum. Ja, en Elke Veldman volgt Pieter van der Zwaar op uit Assen. En die neemt afscheid van zijn vingers. Nou, zoals ik al zei, bij u is Elke in de studio. Goedemiddag Elke en welkom. Goedemiddag, dankjewel. Ja, leuk om hier te wezen. Ja, nou, wij vinden het leuk dat je best. Allereerst wil ik daar maar van harte lokwezen bij die al benaming eigenlijk als streekdichter van Noord-Friesland. Ja, dankjewel. Ja. Wisten ze hiervan of kwam dit als een verrassing? Ja, ik wist hier wel al van. Het is denk ik zo'n 8 maanden lien al vregen, als ik het wilde woeën. Dus voor mij is het net meer zo'n grote verrassing. Nee. En ik had er al even goed doen uit, denk ik, in. Dus ik had er vooral een heel soort zin in. Ja, want hoe word je jouw streekdichter? Hoe gaat het? Je wordt vregen. En daarvoor moet ze je kennen vanzelfs. En hoe het de stichting mij kennenleerd had, is ik ben toch jerdere streekdichters en toch de stichting 2 keer uitnodigen bij voordracht, evenementen. En daar had ik mijn werk toen jaren litten ken en daarop baseerd wie ze enthousiast en dachten ze, nou, die willen we wel ha. Ja, want vorige keer was je ook al bezig volgens mij op die receptie van de nieuwe streekdichter. Ja. Wat is Friesland? Dus eigenlijk inderdaad, 30 januari is het dan receptie voor het gedichtneemstoot. Dat is echt nationale gedichtendij in heel Nederland. En daar wie ik vorig hier echt bij, inderdaad. Ja. Nou, even zeggen naar die rol. Hey, wanneer en op welke momenten maak je een gedicht? Heeft dat te maken met bepaalde gebeurtenissen? Of zit er een bepaalde... hing het er een kalender onder van, nou, elke maand over gedicht van de heel goed zo. Nee, er zit geen kalender hoor. Ik denk wel, er wordt wel nee toch door dat het een beetje verspreid wordt maat hoe het hier. Maar in principe is het zo dat de stichting en de meesten die er in de commissie zitten of de rieën, joggen naar de actualiteit en denken dit is een onderwerp, daar moet de streekdichter wat oer schreeuwen. Dus eigenlijk worden onderwerpen mee onrikken. En dan is het om mij om daar wat over te schreeuwen. Dus in opdracht schreeuwen. En ik, maatschappelijk betrokken of geëngageerd. Hoe het maar nemen. Ja. Dus dat is wel een mooie uitdaging. Ik krijg al bij de inleiding even nog zo uit Zeist komt. Nou door ben in Zeist, maar door komt net uit Zeist, want dan komt hier uit de regio. Ik kom van Ije. Daar ben ik grootgebracht. Het grootste pad van mijn jeugd. Ja. Dus door wel binding met deze contraien hier, door kistencultuur, door wist hoe het, een beetje hoe het hier om het tag gaat. Nou, zeker. Ja. Absoluut. Ja. Want wij zijn natuurlijk ook wel een beetje nieuwsgierig van waar is Elke Veldman 40? Ja, dat best nog streekdichter, maar dat best relatief jong. Ja. Kun je een beetje meer vertellen over diezelf? Ja, ja, zeker. Waar ben ik? Ja, dat is natuurlijk een hele brede vraag. En dan laat ik eerst maar vertellen wat ik dan studeerd heb. Ja. Want ik ben in 2020 naar Utrecht verhuizen, of 2019 wie leuk, naar Utrecht verhuizen van mijn studie culturele antropologie. Dat wie tijdens corona, dus dat wie ik wel lastig, want ik hoorde er nog net in. Toen ben ik echt begonnen met het schreeuwen van gedichten. En die opleiding die had ik eigenlijk krijgt oor rond. Ja. En, of nou net krijgt, al voor de simmer. En ik ben begonnen met een nieuwe opleiding, Nederlandse literatuur en cultuur. Want antropologie is een sociale wetenschap en je bent echt in contact met mensen van vlees en bloed. Dus ik kan wel een stap maken naar de geesteswetenschappen, naar de fictieve werelden van de literatuur. En minder contact. En ik kwam er na een jaar achter, dat bevalt me net. Ik vind literatuur machtig. Ik vind het mooi om literatuur te schreeuwen. Maar het onderzoek naar het wan, dat maakt het van mij een beetje deer eigenlijk. Ja. En dat sloeg het van mij echt wat plot. Dus ik had een per week lien bepaald. Ik stop met mijn studie. Okay. Want ik wil al die oren dingen echt doen. En ik ga nou erom te nemen om echt meer prioriteiten aan om mijn plan
van het streekdichterschap. Nou, dat is best wel ingrijpend, dan stap je met die studie. Ja, klopt. En ik neem het al even, in die coronatijd volgens mij zei het best wel, ik word begonnen met het dichten. Ja. Nou, dat hier wij natuurlijk, want we zitten al hier thuis, ik moet uitvinden. Ja. Maar wie dat het begin, of spelen het al langer in die om, hier is al langer gevoelens van, goh, ja, misschien moet ik dichten, of ja, hoe gaat het ook? Ja. Ik had daarvoor ook wel eens een gedicht schreeuwen. Ik voor mezelf, dat gaat dan best wel natuurlijk of automatisch om. En dat is dan benamen om te verwerken van dingen. En dan ben ik wat persoonlijke gedichten. Maar het is extra, ik denk dat het net onlogisch is dat voor mij een manier wie om zoks te doen. Want bij u thuis waren ik wel aardig wat gedichten lezen. Uw mem die had een soort van literatuur. Die is ook docent Nederlands West en docent geschiedenis. En u zei dus, doe niet. En na die lezen we vaak verschillende soorten gedichten. Dus ik vond dat vroeger al zo'n machtig moment. Maar u zal met mijn twee broers en u zei de mem om tafel. En dan een beetje kou op zo'n gedicht. Ja. Dat is mooi. Ja, daar heb ik ook wat jokjes. Eigenlijk wel, ja. Hey, nou ja, du hast best wel een soort gedichten schreeuwen, maar Ja. hast er net echt een bundel uitgebracht. Hoe kunnen wij die stijl omschreeuwen? Of hoe is dit zelf die stijl omschreeuwen? Ja. Nou, wat ik steeds, ik schreeuw echt in het Fries en in het Nederlands. En ik maak wel taai aan die de stijl in het Fries is weer oorzaak in het Nederlands. Dat voorop zijn. Dus Had het een meisje met de taal? ja, het had een meidje met de taal. Het Fries is voor mij toch bewegelijker. Er zit meer twaalloen in en brekkingen en het golft wat meer. Dus Frieske versen ben voor mij vaak ook wat ritmischer. En dan gaat het misschien soms ook nog meer om de taal. En dat is wel, daar moet je ook mee oppassen. Want dan wordt het Fries misschien alleen maar een soort keunstaal. Maar dat is het net. In het Fries kun je ook politieke boodschap of zo brengen in een vers. Dus dat is wel, ben ik uitdagingen voor mij. Want aan de ene kant wil je dan de taal inzetten op de manier waarop het mooist dat serieus komt. Maar je moet er ook wel echt dingen in zin blijven. Is er zelf bij het gevoel van dat ze in het Fries beter uitdrukken is dan in het Nederlands, of niet? Nou, Of wat kan dat geven? ja, dat wordt wel zijn, omdat het je memmentaal is. En ik had er vanzelfs hele warme, mooie, emotionele gevoelens bij. Maar ik denk net dat zou werken voor mij. Omdat het Nederlands biedt juist ook weer een beetje een afstand of zo van je gevoelens. En soms word je echt een beetje wij uit je eigen emoties of je eigen taal of je eigen ik. Ja. Want we zijn al in een hele individualistische samenleving. En om nou mezelf alleen maar centraal te stellen, bijvoorbeeld in gedichten, of mijn eigen emoties centraal te stellen, dat wil ik echt net. Nee. Maar dat ik een beetje oerstijgend was. En het Nederlands biedt er echt wel om te vakken. Nou, hier wij van de week al even contact. En ik heb de vraag als afsluiting om een kwart gedicht mee te nemen. Zo is dat dwang in nou? Ja, en ik voel het wel een uitdaging, want ik ga net altijd hele kwarte versen, maar het is een Fries gedicht. En ik ken het u te hollen, want dat vind ik echt mooi. Dus het heet Stimmen. De bosk, naast het voetbalveld, is een tjustere waas in die oorentinkens. Ben, waar giest do hinne? Do wiest alleenig op een vlecht, wat thuis zitten matten. Vreunsjes vochten op het verjochte veld, do mochten ze net met mij doen. Troch die stikkende knibbel. Bezochtest die zelfste genezen, het wezen van de waas, stimmen te jaan. Sloers mij een toeken tjen de biemstammen. De loeden rapen onverkleerbare krijften op. Maar bijen, dat geen bij meer is. Het libben kan net alleenig libben worden in de waas van die oorentinkens. En dat leeuwen in het juster. Geen nou eens op een ziek naar meesken. Om de onreis te genezen. Vlees onder stimmen te jaan. Oors is die zelfs op een dij verliezen. In dit spel van opperopperij. Elke Veldman, dichter naar Wat is Friesland. Tegen dank en een soort succes. Je bedankt. Dank u wel. Dit is de Weekend Nieuwsshow. Bij Dries Kalsbeek.